Fans, het meest transparante vechtsportevenement van Nederland. Roberto, alles goed? Oké. Hey Basi, als die hier staat. Hey Roberto, je bent weer de enige tijd aan het trainen in je eigen sportschool die hier op handgaan aan afstand aanwezig is, om het maar even zo te zeggen. Waar zit hij precies? We zitten nu in Westervoort. We hebben een heel mooi sportcentrum opgebouwd. Sportcentrum Westervoort. Ja, daar zijn we ook heel erg trots op. We hebben heel veel nieuwe leden erbij gekregen. En we gaan er echt voor. Oké. Dat ten aanzien van de sportschool, Roberto. Maar wat minstens zo belangrijk is, is dat jij zelf weer keihard aan het trainen bent en fysiek. Want jij hebt namelijk nog als wedstrijdvechter één wens. Ja, dat heb ik altijd gewild. En degene die ik nu ook uit ga dagen, die weet het ook. En daar heb ik altijd gezegd: Jan, kom de ring in. We gaan een keertje knokken met elkaar. Jongens, we hebben het hier over Jan Wessels. Hè? Jan Wessels hebben we het over. De nachtburgemeester van Arnhem, jongens. Daar komt Jan. Daar is die Jantje. Jan heeft natuurlijk een hoop fans, jongens. Iedereen die kent hem nogmaals, de nachtburgemeester van Arnhem. Dit zijn twee oude rotten in het vak. Ze zijn samen, denk ik, 100. Hè, misschien wel meer. Maar dat maakt ook geen reet uit. Maar niet, en dan ook al heb ik het ook over de kilo's. Hey Jan, het is vrij duidelijk hè, dat Roberto van Os, ja, die heeft eigenlijk de wens om het eens een keer tegen jou op te nemen bij de Battle Events in Arnhem. Ja, Jan, dit zal niet voor de eerste keer zijn dat jij deze vraag krijgt. Deze moet je opletten. Wat is daarop uw antwoord? Nou, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Ik ben erg verrast. En ik moet wel proberen te motiveren voor zo'n partij. Ik moet een wedstrijd fit worden. En dat moet gewoon een hele goede sponsors tegenover staan. Dus ik zou zeggen, doe je best en dan misschien kan het voor elkaar gemaakt worden. Hey jongens, maar hebben wij er een beetje zin in dan? Of niet in die partij? Nou, ik ga dat realiseren tenminste als de sponsors meedoen. En Jan, want Jan die is zo zuinig altijd. Hè? Die helpt met één oog, Jan. Hè? Jan die helpt met één oog. Hè? Dus die is zo zuinig. Dus ik hoop dat we dat voor elkaar krijgen, jongens. Roberto van Os tegen Jan Wessels voor de veteranentitel van de World Full Contact Association. Battle Defense, het meest transparante vechtsportevenement van Nederland. Blijf ons volgen op Facebook, Battle Events en stay tuned.